Politie! Politie! Maak jezelf bekend! Ik stap voor een tweede serie opnieuw achterin de politieauto en riet mij op de neetjensten. Het is een tijd dat groepen jeugd van oerles zwaarje in Snits de roosterdruk nog hoger worden is. En ik mij oprecht afvraag, wat is de lol nog van het politiewerk? Dat je al die ellende van de maatschappij alle dagen maar weer op je bordje krijgen. Alle dagen zetten zij haar in voor uw veiligheid. Karel, Maria, Reinoud. In de grootste politieregio van Nederland, de Frieske Marne en Zuidwest-Friesland, rieden zij in een dienst heel wat kilometers. Er binnen meer wapens, minder respect, minder collega's en de werkdruk neemt ta. Wat komen zij tjin opstritten? Hoe bleven ze zelfs veilig? En waarom doen ze dit werk? Van binnenuit op paard maar de politie. Het is heel grappig om te zien hoe het mensen reageren op een uniform. Ze schrikken, binnen vernuveren of hebben respect. Een uniform kan zeker indruk maken en dat helpt wel in dit werk. Tegelijk zeg ik dat er soms totaal geen respect is voor dat uniform. Zowel bij de jeugd als zeker bij mensen van mijn leeftijd. Maar laten we beginnen waar binnen Maria, Reinoud en Karel zonder dat uniform. Ze hebben hobby's, familie en bisten. Karel, Reinoud en Maria. Tijdens haar werk maakten ze een protte heftige zaken mee. En dat verbindt. We zijn echt wel een hecht team wat dat betreft. En als zo'n mijn collega's zitten, dan zit zo'n mij. Zo voelt dat. Je kunt op iedereen wel bouwen. Je steekt er toch hetzelfde in. En je hebt dezelfde passie. Maria zit 24 jaar bij de politie. Ze had op de meldkamer zitten en bij het team collegiale opvang. En zo'n kwad is ze nou wiekagent. Haar paken wiek politie. En ik vond het altijd al een fascinerend beroep. Beetje actie, spanning, sensatie, zitten ze dan. Dat. En nou krijgen we een melding en dan komen we hier en dan zijn jullie er opeens niet meer. Het wordt ik steeds drukker. Drukker qua meldingen? Qua meldingen, ja. Je bent eigenlijk altijd wel bezig. Bedoel je meldingen in de week of in zo'n nee? Nee, gewoon in de noodhulpdienst. Hoe kan dat? Meer ruzies, misschien kortere lontjes. Ja, is het, maar dat is... Vind ik lastig te sissen. Karel kwam letter bij de politie. Hij werkte in de detailhandel, pakte de wolles winkeldieven en hier het idee dat er vooral boeven vangen zou bij de politie. Ja, mijn rechtvaardigheidsgevoel is toch wel vrij heeg en zo ben ik opvoed. En dat is gewoon een regels houden maast. En het kan te volletje dat ik gewoon ding gewoon net goed ging en misschien bezoden met het waren. En dat ik dacht van ja, ik wil daar wel wat ontwaan. Ja, toen had je wat te veel gedronken. Toen moest je hond even ergens kwijt en hebben we maar meegenomen naar het bureau. Ja, het werk op straat, dat is het mooiste wat er is. En gewoon omgaan met mensen en helpen, dat is iets wat ik gewoon heel fijn vind om te doen. En als er een resultaat uitkomt en dat mensen weer op het goede paard komen, dat vind ik gewoon heel fijn. Als wiekagent beziekt er het verschil te maken. Als er wat is, dan kunt u ons ook bellen, hè? Het is ik zie van ja, hoe kun je voorkomen dat ze weer de fout in gaan. Ja, dat vind ik, dat is contact houden met die mensen en dat zij van ja, dit kind zo net en dat is dat op een of andere manier toch zo wagen dat zij toch gepaste hulp krijgt. We zijn redelijk in gesprek gegaan en morgen komt er weer thuiszorg. Reinoud woer als liets jonkje al bij de politie. Ik ga hem en Karel jeder al volgen in de eerste serie over de politie. Ja, ik ben wel herkend, ja. Ik zie net toch dat het zo bot was. Voor mij had weer. En alle positief eigenlijk wel. Reinoud is intussen operationeel expert, hulpofficier van justitie en leadinggaande binnen het basisteam. En hij is huidwurn. Bist ik veroren sinds als het huidwurn bist? Ja, absoluut. Ja, we echt een beetje een werk worden. Nee, collega's waskouden me daar heel erg voor. En die clichés die daar dan wacht je maar tot het huid. En toen dacht ik altijd van ja, waarom zou als ik huid word, waarom zou ik me dan opeens heel erg oorspielen gaan? Maar alle clichés die ben hier. Vooral zaken mooi ben haar volle meer impact. Die kost kwadlien doet er een jonkje deerlijk verongelukken, doet er bij het badje de dik op draafde.
Ik heb alleen maar jet, maar dat heeft meer indruk op mij maken dan menig oorincident waar ik wel bij best ben. Dan jest dat en hoe dat jonkje erbij loopt, hoe het gong is, just en feels de emoties van de collega's. En nou, midden in de nacht kwam ik weer thuis. En normaal kom ik van bed al en dan kom ik beneden bij de deur en dan staat die Lietse Famke die daar op te wachten, maar op een grote blauwe kijker zit ze die jongetjes in, hoitie. Dan denk ik, boah. Best kwetsbaar. Ja, best echt kwetsbaar. Ja, en dan denk ik, goh, hoe viel die orde zich nou? Dan kun je opeens indenken hoe het is om je been te verliezen. En dan denk je, oh, dat hiek daarvoor, hiek dat nooit. Ik kon me net voorstellen hoe dat wie. En die heftige ongevallen bij u op de snelwegen met soms verkeerde afloop. Ja, dat ben wel dingen dat onthorst. Soms moest wel helpen. Ja. Maar ja, dan doet dat ik zo waardig mogelijk. Dat is wel, ja, je doet je werk. Meestal droom ik er altijd in je nacht door en dan is het bij mij het fort. Maar staffen werk ik het. Of ik ga naar huis en ik ga naar mijn hinden staan en ik ga gewoon even poetsen. Of ik ga rieden of gewoon even wat ompielen met die beesten. Dan is het bij mij gewoon fort. Dat is mijn manier om het Te ontladen. Ja. En het is krenk altijd hinder dat Fielt als Maria wat mooi maken had op het werk. Ik verneem wel dat ze dan oors is. Als ik verdrietig ben, is het correct of is ze extra lief? Misschien zit het in mijn holle, ik weet het net. Maar dat is wel het gevoel. Dus stel me zo hoen, die verneemt ik als verdrietig ben of hij gaat vaker. Maar je leest en dan denk je van, oké, zo. Dus de beesten helpen daar wel? Ik denk dat die beesten het vernemen. Ja, dat weet ik haast wel zeker. De meeste impact, ja. Ik ben er net direct bij betrokken geweest, maar dat is dan wel dat er een collega Delskerten is. Dat die toen nog in Grains werken. Ja, dat wel heel veel impact maken. Die had natuurlijk wel het hoogste mogelijke betalen voor dit werk. En die binnen dan back-up van de Q-Sois. Dus is er nog een plakje dat de schoolwerk is dat Dennis gewoon op een motor kan? Wat er dat Dennis? Op een motor kan? Nee. Nou, ik doe dit werk al haast een jongen hier, kom het hier. En ik heb nog net zoiets van, oh ja, vroeger dienen we het heel oors. Behalve dat we meer mensen hien, van mijn gevoel. Dat we meer tijd hien voor oren dingen. Ja, viel het echt wel die druk? Ja, dus? ik viel echt roosterdruk. Roosterdruk, dat die noodhulp, er moet altijd een autorieder voor INI-2-meldingen. En dat mat ik, want wij willen nog steeds waarborgen kunnen dat als INI-2 bellen, die heeft maar spoedpolitie nodig, maar wij binnen een kwartier de wezen. En dat is ik minimaal wat burgers van ons verwacht mooien. En daar loopt best wel druk op om dat voor elkaar, zodat we dat voor elkaar krijgen kunnen. En dan zak het eigenlijk een heel soort in elkaar als een kaartenhuis. Want dan moeten meer mensen op die neetjes. En dat betekent minder mensen in de week, minder mensen. Dat heeft een directe uitwerking op al het oren wat we daaromheen nog doen. Als u niet gefilmd willen worden, dan ga je lekker vet lopen. Ik vind dat de maatschappij dat het wat harder is worden. Ik vind dat de jeugd, ik wil net al zo in kampskeer, maar dat ze wel mondiger en brutaler binnen en sommigen al heel snel onder alcohol of drugs zitten. Je komt een soort heftige zaken in alle lagen van de maatschappij en sjuggen de mens op zijn malst. Dan ben ik benijd wat je zelfs als mens ik verhoor je. Ik denk heel vaak, wat heb ik het goed? Wat heeft niet om jou niet goed? Ik zie zoveel narigheid, zoveel rare dingen. En dan kom ik thuis en dan is het rustig en stabiel. En dan heb ik een mooi huis. Ik heb geen mentale problemen. Die vrouw ik net. Ik heb een gezonde been. Ik denk, ja, dat is wel heel erg comfortabel. Dus misschien wel gelukkiger. Nou, dat denk ik wel, ja. Ik denk heel vaak... bij een oren denk je, Mina, waar maken ze die in godsnaam druk om? Zo in het begin, toen kreeg ik bij de politie, toen werd het meer zwart-wit. Maar ja, als het wat langer in het werk is en er was wat ouder, dan komen toch bepaalde dingen, daar leer je toch van de situaties en begripsmeesting ik wat beter. Dan is het net al zo zwart-wit. Maar ik ben ik die schijf, ja? Dat zei mijn man ik wel. Dat moest ik altijd aan het observeren. Ik zat altijd mensen te zien wat ze doen in gedrag. Dat doet toch. Ik als het vrij best lekker op het terras zit. Ja, ik wist ik altijd te zien. De komende weken zal ik mooi harren op paard. En komen we een verskaat hoe zaken zien.
Op zoek naar voetbalhooligans in de Snitswieken. Wie natuurlijk voetbal gerelateerd is en wie niet. Mooi op paard tijdens de meest spannende nacht van het Ier. De Oud-Iersnacht. Als je gaat spugen, dan heb je echt een vetprobleem. Maar ik bijspring op de eiland. Hoe werkt het te ter? En een autootje erbij, dat is er hier gewoon niet. En we sjuggen bij een undercover-actie. Politie! Politie! Maak jezelf bekend! En hoe de politie traind wordt. Maar een liedse rol van mezelf. Kijk naar het puntstukje, Bas. Leg neer het wapen. Ja. Leg neer het wapen. Op je knieën. Come on. Why do I arrest me? Do I miss him? Come on. Why do I arrest me? Do I miss him?